gebeurde er deze week allemaal in Zeeland? Kijk mee van dag tot dag naar ons weekoverzicht. Binnen een jaar opnieuw een reorganisatie bij Emergis in Kloetingen. Dit keer sluiten er 2 klinieken met 15 bedden. Medewerkers verliezen hun baan. Hoeveel is nog niet bekend. Mensen die Emergis misschien niet goed kennen en met een afstand hier naartoe kijken, die zullen zeggen van het is gewoon een bezuiniging. Wat zegt u dan? Daar ben ik het niet mee eens. Ik heb het net al verteld, het gaat echt over een kwaliteitsimpuls die we aan het geven zijn. Die ambulante zorg die moet beter, die kan ook beter. En dat doen we eigenlijk al heel goed, maar we willen daar echt op investeren. Voor de tweede keer in korte tijd een reorganisatie bij de geestelijke gezondheidsinstelling Emergis. Dit keer gaat het om het sluiten van de klinieken angst- en stemmingstoornissen en psychosezorg. Concreet gaat het in totaal om 15 bedden. Er komt meer inzet op ambulante zorg. Zorg thuis. En gezondheid is niet alleen de ziekte aan zich. Dat is ook gewoon zorgen dat je weer mee kan doen in de maatschappij. En zeker voor mensen met een psychiatrische ziekte is dat heel erg van belang. Want vaak liggen die al wat buiten de maatschappij. En dan helpt het niet om ergens opgenomen te worden op een klinische afdeling. En als je dan uitbehandeld bent, weer terug moet naar je thuissituatie waar je opnieuw je leven op moet pakken. Precies een jaar geleden was dat dezelfde reden om in de toen nieuwe kliniek jeugd en kind te reorganiseren. Toen ging het om 20 voltijdsbanen. Ik kan op dit moment nog niet precies aangeven over hoeveel mensen het gaat. Dat zal in de loop van deze week duidelijk worden en dat communiceren we eerst met het personeel zelf. Idee is nu dus alle hulp thuis en alleen als het echt niet anders kan, een crisisopname. We hebben het echt over als het niet meer veilig is voor iemand thuis of voor de omgeving niet meer veilig is. Dat we dan zeggen van nou ja, dan is een klinische opname nodig, maar het liefst zo kort mogelijk. Reizigers vanuit Vlissingen, Middelburg en Goes reizen vanaf deze week sneller met de trein richting Noord-Brabant en de Randstad. Zo zwaaiden de directeuren van NS en ProRail, de Vlissingse wethouder Sam Stroosnijder en gedeputeerde Harry van der Maas de nieuwe Intercity uit. Die trein slaat alle kleine stations in Zeeland over, waardoor de reis naar Brabant of de Randstad 20 minuten korter is. Die snelle trein is onderdeel van het compensatiepakket voor de misgelopen marinierskazerne. We hebben in 2017 een eerste mooie stap gemaakt met de spitstreinen aan de randen van de dag. Maar wij kregen nu de mogelijkheid om die versnelling ook daadwerkelijk door te voeren over heel de werkdag. En dat had inderdaad te maken met het compensatiepakket, omdat Zeeland een stukje tegemoetkoming zou krijgen. En toen hebben wij gezegd, ja, dan moet dat zeker op het punt van de bereikbaarheid zijn. Zeker als je iedere dag deze reis maakt. Of het nou in de provincie is, maar vooral natuurlijk richting buiten de provincie of de provincie in. Dan is 2 keer 20 minuten per dag veel. Op het Kaasboerterrein in Biggenkerken komt een nieuw hotel, maar wel kleiner. Dat is het compromis tussen de gemeente Veren en projectontwikkelaar Dormio. Die wilde oorspronkelijk een groot hotel bouwen met ruim 500 bedden, wat veel protesten opleverde. Er brak een juridische strijd uit, maar nu is er een compromis van ruim 300 bedden. Wel moet de gemeente Dormio een schadevergoeding betalen van bijna 9 ton. Een opening met een zwart financieel randje. Na 3 jaar stroomt het water weer door de Vlakese Spuisluis in de Gevelingendam. Na een mislukt miljoenenproject om er een testcentrum te plaatsen voor getijdenenergie, wordt het nu weer een gewone sluis waarmee het Gevelingenmeer vers water krijgt uit de Noordzee. Wij zijn om te beginnen heel blij dat de waterkwaliteit in de Gevelingen weer vergroot kan worden, verhoogd kan worden. Meer zuurstof, meer leefmechanismen. En ja, het heeft veel geld gekost, dat is jammer. Er wordt niet geproost met een glaasje bubbels deze keer vanwege de corona. Maar ook vanwege het dubbele gevoel wat wij ook hebben. De kinderopvang in Zeeuws-Vlaanderen biedt zich in een brief aan Den Haag officieel aan als proefregio voor gratis kinderopvang. Uit het gelekte regeerakkoord blijkt dat de nieuwe regering de kinderopvang goedkoper of zelfs gratis wil maken. In Zeeuws-Vlaanderen wordt al geëxperimenteerd met goedkopere kinderopvanglocaties. Wij hebben heel veel kennis verzameld de afgelopen jaren. En we gaan binnenkort, dat zal in februari zijn, gaan we hier ook starten met een pilot voor gratis opvang. Dus vandaar dat wij hebben gezegd van nou, wij hebben al een ander systeem, gebruik onze kennis. Fonds vindt Zeeuws-Vlaanderen dan ook een geschikte testlocatie, omdat veel kinderen nu naar de gratis kinderopvang in België gaan en zo het Nederlandse onderwijssysteem verlaten. En dat zijn er toch een 1300. Het zou ons heel veel waard zijn om die stroom echt voor goed te kunnen keren. De kweek van zeewier moet groot worden in Zeeland. Dat wil de Dutch Seaweed Group, het bedrijf achter de grootste zeewierboerderij van Nederland. En dat is in de Oosterschelde.
Het bedrijf wil de oogst de komende jaren verzevenvoudigen. En dat willen ze mede voor elkaar krijgen met behulp van een bijzondere droger. Dit is gekweekt zeewier uit de Oosterschelde. Als het volgroeid is, kan het wel 2 meter lang worden. Het is de specialiteit van het bedrijf Dutch Seaweed Group. Wij denken dat het heel goed past aan heel veel vleesvervangende gerechten, vega-omgevingen, maar ook wel in smoothies, pasta's. In het voorjaar moet hier ongeveer 120.000 tot 150.000 kilo zeewier geoogst worden. Als de zeehonden tenminste niet te veel van opeten. Dat klinkt als veel, maar het is op dit moment nog niet genoeg om de zeewierteelt rendabel te maken. En daarom wil dit bedrijf nog flink uitbreiden de komende jaren. En als we de lijnen zo houden, dan zouden we op zeg maar 550 tot 600.000 kilo kunnen komen. Als het nou blijkt dat we de boel anders zouden kunnen inrichten, moeten we dan met elkaar ontdekken. Ja, dan zou het nog wel misschien wel naar 800, 900.000, misschien wel 1000 ton kunnen. Een zeewierboerderij op deze schaal is er nog niet in Nederland. Het is daarom pionieren voor de ondernemers. We hebben heel erg gezocht zeg maar, naar het theorieboek zeewierboerderij ontwikkelen, maar die hebben we niet kunnen vinden. Dus het is echt pionieren en ontdekken. Op dit moment heeft het bedrijf ongeveer 10 hectare beschikbaar voor zeewierteelt op de Oosterschelde. Maar dat zou in de toekomst dus wel eens flink meer kunnen worden. En om dat te verwerken wordt er een logistiek centrum gevormd in Ierseke. Voor dit centrum heeft het bedrijf €200.000 subsidie gekregen van de provincie Zeeland. Er komt onder meer een speciale droger te staan voor zeewier en andere zeegroenten. Daardoor kunnen ze sneller en beter verwerkt worden. Het is heel innovatief, want zeewierdrogen, ja, dat kennen we nog niet in Nederland. Ik denk zelfs nog niet in Europa. En ja, ik denk dat het gewoon een opening is om die hele markt te ontwikkelen. Want hoe mooi het ook is op de Oosterschelde, de Dutch Seaweed Group wil wel geld verdienen. En zover is het nog niet. Verre van. Het is heel veel letterlijk ook, maar ook figuurlijk zaaien. En dan maar hopen dat het dadelijk goed komt. Maar daar rekenen we wel op. Als april volgend jaar de eerste oogst binnen is gehaald, moet ook het logistiek centrum in Ierseke draaien. Bij een aanrijding op de N59 tussen Bruinisse en Oude Tongen is een persoon overleden. Ook raakte er iemand zwaar gewond en waren er lichtgewonden. Het zou gaan om een aanrijding waar 2 personenauto's en 1 vrachtwagen bij betrokken waren. De weg was een groot gedeelte van de dag afgesloten. Een team van Defensie dat met een Chinook-helikopter toevallig in de buurt was, landde naast de N59 om hulp te verlenen. De provincie Zeeland dient bij het ministerie van Infrastructuur en Waterstaat een bezwaar in tegen het komende uitbaggeren van de Westerschelde. Zeeland is bang dat bij het uitbaggeren PFAS vrijkomt of wordt verspreid. Het onderhouden van de vaargeul in de Westerschelde gebeurt door de Vlamingen die de haven van Antwerpen bereikbaar willen houden. Omdat de vaargeul op Nederlands grondgebied ligt, moet het Nederlandse ministerie telkens een vergunning geven voor de Vlaamse werkzaamheden. De dolfijn die begin deze maand dood in de Oosterschelde is gevonden, is waarschijnlijk gebeten door een grijze zeehond. Dat zeggen onderzoekers van de faculteit Diergeneeskunde van de Universiteit Utrecht. Ook had de dolfijn longproblemen. Het is een opmerkelijke wending in het verhaal omdat niet bekend was dat de zeehond dolfijnen aanvalt. De dolfijn werd half oktober voor het eerst gezien in de Oosterschelde. En dat was al een zorgelijke waarneming, meldde de organisatie SOS Dolfijn. Want normaal gesproken leven de dieren op open zee en niet in een afgesloten gebied als de Oosterschelde. Daar is niet voldoende of niet het juiste voedsel te vinden. De Westerschelde wordt pas in 2030 tolvrij. Dat valt op te maken uit het regeerakkoord dat woensdag is gepresenteerd. Een koude douche voor het provinciebestuur dat de afgelopen maanden onderhandelde over een tolvrije tunnel in hooguit 2025. Ander belangrijk punt uit het regeerakkoord is dat de huidige kerncentrale in Borselen langer open blijft en dat er in Nederland 2 nieuwe kerncentrales bijkomen. Maar waar, dat is nog niet bekend. De provincie Zeeland staat achter het langer openhouden van de kerncentrale in Borselen. Hij is gewoon goed. Hè? Het is geen auto die ouder wordt en op een gegeven moment op is. Hij is altijd op orde. Dus in die zin kan hij jaren mee. Hoeveel, dat moet blijken. En dat is dus een gesprek wat we gaan voeren. Zeeland en kernenergie zullen dus aan elkaar verbonden blijven. En ook in de 2 kerncentrales die de regering extra wil bouwen, is onze provincie geïnteresseerd.
Ja, vanuit de provincie Zeeland hebben we steeds gezegd, ze zijn welkom. Die ruimte is bewust gecreëerd en er ook altijd geweest. Hè. Feitelijk kan iemand nu al komen. Maar dat het kabinet nu zegt, wij gaan die iemand, die investeerder die het wil, ook echt helpen. Ja, dat is nieuw, dat is goed. De overheid moet hier een goede randvoorwaarden creëren. En dan kan kernenergie onderdeel uitmaken van die brede energiemix. Wanneer kan Den Haag het eerste belletje vanuit Zeeland verwachten met de mededeling van nou, ze kunnen hier wel? Nou, dat belletje is al geweest. De vestingcross op 2 januari wordt toch op de Wallen in Hulst verreden, maar vanwege corona zonder publiek. Vorig jaar werd de internationale veldrit nog verplaatst naar Perkpolder, waar het publiek meer ruimte had. Omdat het dit jaar toch in Hulst zelf is, roepen de gemeente en organisatie op niet te komen kijken in de stad, maar de wedstrijd op tv te volgen via de NOS en de VRT of op de radio bij Omroep Zeeland. De Zeeuwse politiek reageert na het verschijnen van het regeerakkoord verbaasd en ook teleurgesteld op de passages over de Westerschelde-tunnel. Daaruit valt dus op te maken dat de tunnel pas in 2030 tolvrij wordt als het rekeningrijden wordt ingevoerd. En dat terwijl Zeeland dus dacht aan te koersen op een tolvrije tunnel in uiterlijk 2025. Beloofd is beloofd. Ik denk dat het van belang is dat de Tweede Kamer ook gaat ingrijpen. Dat hij tegen het kabinet zegt, wij vinden het wel belangrijk. We hebben meerderheid ons daarvoor uitgesproken. Die tolvrije tunnel moet zo snel mogelijk komen. Want hoe zat het ook alweer? Trots meldde provinciebestuurder Harry van der Maas 2 maanden geleden dat hij met demissionair minister Barbara Visser een draaiboek had gemaakt voor de tolvrije tunnel. Tussen 1 januari 2023 en 1 juli 2025 moest het zover zijn. Ik ben heel erg blij dat we zover zijn dat het draaiboek opgesteld is. In dat draaiboek staan alle stappen die nodig zijn om de tunnel tolvrij te maken. Dat de tunnel nu pas in 2030 tolvrij zou worden is een grote deceptie voor Zeeuwse bestuurders. Ja, dat vinden wij opmerkelijk, om niet te zeggen tegenvallend. Want intussen waren we toch in Zeeland ervan overtuigd dat in 2025 we met z'n allen tolvrij door die tunnel konden. En dan denk je, ja, wat is er de afgelopen jaren dan eigenlijk precies besproken in dat kabinet en in die onderhandelingen met de provincie en het Rijk? Gewoon teleurstelling over dat die Westerschelde-tunnel nog steeds niet tolvrij wordt gemaakt. En dat de Zeeuwen nog langer moeten wachten. En het liefst zou je natuurlijk willen dat die morgen tolvrij is. Nou, desnoods 2025 wat de Tweede Kamer heeft gezegd. Maar 2030 duurt veel en veel te lang. Opvallend genoeg blijft de stichting Tunnel Tolvrij, die de afgelopen jaren fanatiek op de barricade stond, kalm. Zeeland zou de tekst van het regeerakkoord verkeerd lezen. Een snelle tolvrije tunnel zou nog steeds mogelijk zijn. Zeeland moet dan wel op zijn strepen gaan staan. De lobby, die nu pas vorm heeft gekregen eigenlijk van heel Zeeland, ja, die moet natuurlijk op vol vermogen nu gaan draaien. Dus ja, gedeputeerden en al die ambtenaren, ja, die moeten eigenlijk bij wijze van spreken een peper in de kont krijgen om te zorgen dat ze nog harder gaan lopen. Om te zorgen dat het toch, wat mij betreft, 2023 tolvrij wordt. Iedereen is in paniek. Onterecht? Ja, onterecht, want het is niet nodig. Er zijn moties over aangenomen. Er is een onderzoek geweest. Het ministerie heeft er wat van gevonden. Dat komt wel goed. De Westerschelde-tunnel kwam donderdag meteen ter sprake in de Tweede Kamer bij het debat over het regeerakkoord. De SGP-fractie stelde vragen aan demissionair minister Hoekstra van Financiën over de beloftes die aan Zeeland zijn gedaan. Maar volgens Hoekstra wil het CDA wel, maar moeten ook de andere coalitiepartijen mee willen doen. De nieuwe trainer van Hoek is Lorenzo Stalens. Bekende naam, 70 interlands speelde Stalens voor België. Op deze beelden scoort hij een penalty tegen Nederland in de kwalificatie voor het WK van 1998. Het rommelt bij Hoek, want Stalens is al de 4e trainer dit seizoen. Hij heeft tot het einde van het seizoen getekend met een optie voor nog een jaar. De provincie sprak vrijdag over het nieuwe openbaar vervoersplan. Vanaf nu is het de beurt aan de Zeeuwse gemeente om samen met de provincie echt vorm te gaan geven aan het nieuwe OV. Vanaf 2025 moet alles in Zeeland op een nieuwe manier gaan rijden, zoals bijvoorbeeld in Rijmerswaal. Het biedt echt kansen. Je hoort wel eens van mensen die zeggen van ja, maar dat is een verschraling, want de lijndiensten rijden niet meer. We moeten ons realiseren dat er heel veel plekken in Zeeland zijn waar die lijndiensten overdag helemaal niet rijden. En dat biedt dus gewoon kansen in de toekomst dat mensen wel hun openbaar vervoervraag op een goede manier beantwoord krijgen. Wethouder Bot heeft vertrouwen in het nieuwe vervoersplan. De gemeenteraad van Rijmerswaal ook, want die is er deze week unaniem mee akkoord gegaan. Toch zijn er vragen.
Bijvoorbeeld over de zogeheten mobiliteitscentrale, waar vraag en aanbod op het gebied van vervoer op elkaar afgestemd moeten gaan worden. Wat me nog niet helemaal duidelijk is, hoe ze het met die mobiliteitscentrale gaan inrichten. Dat werd uit de stukken dat niet duidelijk of de gemeente en provincie dat ook samen doet met bijvoorbeeld een vervoerder zoals Connection die de kennis in huis heeft om dat goed te doen. Het station Kruiningen-Ierseke zou in de uitvoering een logische plek zijn voor een zogeheten hub. Dat is een vervoersknooppunt waar bijvoorbeeld trein en bus samenkomen, maar waar reizigers ook hun elektrische fiets kunnen stallen en opladen of hun auto parkeren. Ook op het gebied van hubs is er een wens. Bijvoorbeeld ook in Ierseke. Maar dat is dan een hub die wat meer gericht is op de dagjesmensen en toeristen, zeg maar. Een toeristische hub, zeg maar. Een toeristische hub, zodat mensen daar naartoe komen, op wat voor manier dan ook. En vanaf die plek ook weer de omgeving van Ierseke kunnen ontdekken. In de komende jaren gaan we samen met provincie, gemeente en hopelijk ook het bedrijfsleven de mobiliteit in Zeeland goed op de kaart zetten. Hulst geeft de GGD opdracht een groot bevolkingsonderzoek te houden in de gemeente. Om te kijken of inwoners PFAS in hun lichaam hebben. Dit is de wens van de voltallige gemeenteraad. Uit eerder onderzoek is gebleken dat vis en zeehonden in de Westerschelde de kankerverwekkende stoffen inderdaad bij zich dragen. Hulst moet volgens de raad ook andere gemeenten rond de Westerschelde oproepen hun inwoners te onderzoeken. De oude veerboot Koningin Emma gaat woensdag al naar haar nieuwe plek aan de Houtkade in Vlissingen, waar de veerboot in de jaren 30 ook is gebouwd. De Koningin Emma zou eigenlijk pas komend jaar vanuit Rijmerswaal naar Vlissingen komen. Een groep liefhebbers, verenigd onder de naam PSD-net, heeft het schip terug naar Zeeland gehaald. De boot is inmiddels omgebouwd tot drijvend hotel. Lichtjes voor kerst, komt voor jou en mij. Omdat de basisscholen een week eerder kerstvakantie hebben, is op veel scholen vrijdag al kerst gevierd. Zoals hier op basisschool Het Honk in Capelle. Vanmorgen zijn we begonnen met de kerstviering door het Bijbelverhaal voor te lezen. Het was nog donker, dus hebben we ook de kaarsjes aangestoken. Daarna hebben we samen een kerstspeurtocht gedaan. Zijn we lekker naar buiten gegaan, samen gegeten en gedronken. En straks gaan we muziek maken en dan film kijken. En dan is de dag weer voorbij. Weet je al wat je gaat doen in de vakantie? Ik ga spelletjes doen en een zwemles. Vind je het leuk dat je eerder vakantie hebt of zou je liever nog wat langer op school blijven? Even wat langer op school blijven. En met deze kerstviering besluiten we ons weekoverzicht. Zometeen weer het laatste nieuws van deze zaterdag in Zeeland Nu. Alvast een hele fijne zaterdagavond en tot morgen.